Jerry Hultman, je eerste wedstrijd van NAC, gelijk een doelpunt gemaakt. Ja, zeker. Dat klopt, dat is een bus. Ja, want je had al beloofd, hè, een handstand te maken om je nummer 9 te laten zien. Is het dan lekker dat je dat gelijk de bank kan breken? Ja, zeker. Dat is lekker. Dan ben je los. Dat zorgt toch voor een spits dat je laat zien waar je goed in bent. En dan het is fijn als je scoort. Ja, want je bent dan heel euforisch, maar 2 minuten later ligt hij aan de andere kant erin. Klopt. Ja, dat is gewoon is balen. Ik leid hem zelf uiteindelijk in. Bombalverlies. Daarna hebben we een aantal momenten dat we nog erin kunnen grijpen. Moeten we ook uiteindelijk doen. Dat is gewoon heel, heel zonde. Misschien ook al een beetje de fase waarin zitten. Dat we dat soort momenten beter moeten erkennen. Dat je daar dodelijk in moet zijn. Dat je er nog gewoon onderuit moet schoffelen. Dat is zo. Ik denk dat we ook nog wel veel kansen hebben gecreëerd. Waar we dan de trekker uiteindelijk moeten overhalen. Het is gewoon balen dat het zo snel valt. Het heeft gewoon ook misschien een beetje te maken met het feit dat je 3 achterop staat. En dat je als daar een speler uit wordt gespeeld, dan is het gevaarlijker. Maar dan kan je nog steeds iemand uitschakelen. Dus ja, al met al, zonde. Ja, wat ik wel mooi vind aan je antwoord is, zeg maar, je zegt nu al we, hè, na een week in Breda. En daarna zeg je ook dat je eigen fouten die je inleidt. Dus vind ik ook netjes naar jezelf. Maar als je naar heel de wedstrijd kijkt, zeg maar. Dit had natuurlijk nooit een gelijkspel mogen zijn. Voor mijn gevoel niet. Ik moet nog even de wedstrijd terugkijken. Want soms zie ik een wedstrijd heel anders. Maar voor mijn gevoel hadden wij meer kansen. Zeiden volgens mij eerste helft 2 mogelijkheden volgens mij. Of 1 kans en 2 mogelijkheden. 1 kans en 1 mogelijkheid op een kans. En de tweede helft waren de kansen eigenlijk gelijk doelpunten. En wij hadden volgens mij 3, 4. Nou, voor mij wel 5 kansen in de eerste helft. En 2 kansen in de tweede helft. Dus ja, dan heb je voor mijn gevoel ben je dan gevaarlijker. Maar ja, uiteindelijk gaat het erom moet scoren. Ja, dat is de eerste keer natuurlijk dat je in het veld staat natuurlijk in de echte wedstrijd van NAC. Hoe vind je dan de dynamiek gaan voorin? Ja, dat is nog heel erg zoeken. Dat vind ik bijzonder antwoord. Ik vond het best wel aardig gaan eigenlijk. Ja, natuurlijk, het ging wel goed. Alleen het zijn nog niet gewoontes. Dus je bent aan het kijken van wat doet hij. Je hebt nu nog niet van dat je weet als hij de bal zo heeft, dan gaat hij dat doen. Of als Kai iemand uitkapt, wat hij dan gaat doen. Dat zijn gewoon dingen waar je uren voor moet maken. Dat je dat gaat herkennen. Van als Bannis de bal heeft en hij is in 1-1. Wilt hij bijvoorbeeld dat ik naar de bal toe kom. Dat zijn allemaal van die kleine dingetjes. Maar uiteindelijk denk ik dat we dat redelijk hebben gedaan. Maar het kan veel beter. Moet ook veel beter. Ja, wij zitten dan op de tribune Twitterverslag te doen. En we zitten natuurlijk ook te kijken naar de mensen roepen op Twitter. En eigenlijk wat ik unaniem zag onder NAC-supporters was dat jij een echte aanwinst was. Omdat je een echte NAC-speler was. Vind je dat zelf ook? Ik ben blij om dat te horen, ja. Weet je wat een echte NAC-speler is? Volgens mij iemand die hard werkt en... een monster is in agressie en hoe noem je dat? Passie. Dus ik denk dat ik daarin wel... En af en toe het publiek even opnaait. Ja, tuurlijk. Dat hoort erbij, toch? Dat is heerlijk. Ja, want is dat iets wat je bus doet of is dat iets wat echt erbij je hoort? Ja, ik denk als je als tegenstander hier staat en je hoort dat publiek tekeer gaan, dat is niet lekker. En je ziet het ook als ze dat een paar keer doen. Ze weten op een gegeven moment ook niet meer waar ze de bal naartoe moeten spelen. Dat is toch lekker als je zo'n kolkende massa achter je hebt staan, toch? Ja, dat is zeker waar. Maar doe je nou dus ook voor de komende wedstrijden? Je hebt gezegd dat je best wel het doelpunt gaat maken. Ga je dan ook de training handstand opzoeken op Google? Nou, dat niet hoor. Ik ga gewoon af en toe een handstand maken en af en toe verzin ik wat anders. Want je moet de onderrug ook een beetje sparen. Maar ik hoop dat we nog vaak gaan scoren, ja. Hey, gefeliciteerd met je eerste doelpunt en hopelijk snel meer. Ja, hartstikke bedankt. Fijne avond. Wel thuis. Hetzelfde.